De vreemdeling doekte juist erop in de jachthaven van Langwaar. De dierenambulance had het beest vangen en oerbracht naar de vogelhelling in Oerterp. Voor de vogelopvang wie het één grut rietsel waar het beest komt. Want bevers komen hier al zo'n 200 jaar net meer voor. Het zou dus examen een bever van beestenpark Aqua Zoo bij Ljouwtwezen kennen. Daar hebben in 2004 6 bevers ontsnapt. Maar nevens de vogelopvang mat het een wildbeest wezen. Ja, ik denk het wel. Want beestjes die uit gevangenschap komen, die reageren ik op eten wat wij ze onbieden. Zaten een wiatels is maar. En deze woest daar niks van weten. Die kenden dat niet. En toen gooide ik er een wielgetak in en toen begon het voeten dadelijks te knagen. En dat is het eten wat ze in de natuur eten. Dus toen dacht ik naar voeten dadelijks van nou, dit kon dan wel eens een wilde wezen. Een beverzaakkundige van het Groninger Landschap wil erbij hellen om uitsluitsel te jaan. Nou, dat is zeker een bever, ja. Voor een 2-3-jarige bever die bij de ouders uit het territorium is gegaan, is hij wel al behoorlijk aan de maat. Okay. Is hij vrij groot. Ja. Maar ik moet hem zo nog even van alle kanten beter bekijken. Ja. Zo'n jantje 84 komen er weer bevers voor in Nederland. De eerste binnen uitzet in de Biesbos. Jet iets waar er een soort op bevers jagen. Het Groninger Landschap wil de beverpopulatie ook in het noorden weer verombrengen. Van 2008 hadden ze uitzet in Greesland en Drenthe. De beverzaakkundige kost het Gerrit al gauw dat het om een wilde bever gaat. Dit is gewoon een Europese bever. Wij hebben bevers losgelaten uit het Elbegebied uit Duitsland. Daar hebben we bevers weggehaald en die hebben we in ons gebied losgelaten. Dus het is echt een Europese bever. Om te bever geen chip had, zou het een jong wezenmatten van een bever die uitzet is. Als er in 2008 al jongen zijn geboren, die worden na 2 jaar uit het territorium geschopt bij de ouders. En dan moeten ze een beetje een eigen territorium gaan zoeken. Nou, dan heb je dus kans dat die bevers gaan zwerven naar een eigen plekje. Het Groninger Landschap sluit net uit dat er de komende tijd meer bevers in Friesland zien worden. Vooral langs de Rhône van Marne, maar een soort wielgeplanten, kennen ze goed lipje. Deze bever wordt weer uitzet in de Zuid-Ladermar om daar een partner te treffen.